Stadion Stadspark in Greens. Daar moest het juster gebeuren voor trainer Bert Hollander in zijn ploeg. De tegenstander is Velocitas. De Greenser ploeg had een striem in seizoen draait, staat kansloos onderaan en is ondertussen ook al degradeerd. Een makje voor de Ljouters, zo je dus deze. Maar er is ook druk, want concurrent Erika speelt op hetzelfde moment in Ljout in Frisia. Binnen de Drenten, dan moet FVC ook winnen om op een deal de eerste plek te komen met Erika. In dat geval spelen de beide ploegen een beslissingswedstrijd om het kampioenschap. Zit op maar de spanning. Geen spanning. Gezonde spanning. Gezonde spanning. FVC is net compleet. De ploeg mist 3 basisspelers, waaronder onvaller René Hoen, die geblesseerd is. Wat dat omgeeft, binnen de Ljouters net op haar sterkst. Maar FVC zit vol vuur, want wat zou het een geweldige stunt wezen. Dat na Cambuur en Ares FVC sportief succes boekt. Ja, dat klopt. Ares die moet er nog voor natuurlijk, best of 7. En ja, wij vandaag. Velocitas is gedegradeerd. Willen nemen afscheid van een aantal jongens, willen er toch nog even voor gaan. Nou, dan moeten wij moeten zorgen dat we vandaag winnen. En dan moet ik 3:15 zien of onze buren van Frisia ons hebben kunnen helpen. Ja, en dat moeten we afwachten, maar we moeten eerst zelf doen. Dus we moeten winnen vandaag. Als jullie dus binnen een kwartier een goal maken, nou, dan zakt het bij ons in. Dus dat is eigenlijk de doelstelling, dat we proberen snel te scoren. Een rappe goal, dat is dus het strijdplan. En de mannen hebben goed luisteren naar trainer Hollander, want de wedstrijd is amper een minuut oud als deze onval er is. Met opzet via rechterverdediger Rick Jansma, prachtig hakje van Robin Hollander. Jordi Verloon die shit, keeper die nog pareert en daar is Hollander. 1 minuut spelen, FVC al op een 1-0 vastsprong. Het ultieme scenario om deze kampioenswedstrijd maar te beginnen. En de vreugde is dan ook grut. En FVC zet terug. Dit is de sterke rechteronvaller Ruud Algra. Maar de voorzet en die komt wat ongelukkig op de voeten van verdediger Raymond Siebers. Dankjewel, zei FVC. Binnen een paar minuten is het 2-0 voor de Ljouters. En dan rint de wedstrijd dus, zo hopen we dat hier in de zoe. Sjochtek, clubicoon, fraai dostissie Gerard Verloon. En dan is het zelfs de vraag, wat gebeurt er bij Frisia, Tjen Erika in Ljout? En daar is de ontjouwing echt gunstig voor FVC, want het is Frisia dat wit te scoren na een goed jaloeren spieren is het hier Leon Idema die de Frisianen op een 1-0 vastsprong zet. Het plaatsje valt precies in elkaar nota. En FVC ziet het ook weer de onval, altijd via die sterke Ruud Algra. En die weet hier de keeper van Velocitas Arnold Boer op een nij te passeren. En zo gaat FVC de wedstrijd voor het skoft eens binnen 20 minuten al vol slijn in de knip. Trainer Michael, wat zei je zo nice uit Ljout? Nee. 1-0! Ja! 1-0 dus van Frisia. En 4-4 bij het skoft voor FVC in Velocitas. De Ljouters die lieten niks lezen. In zijn oerklasse de Grenzers ek in de tweede helft. En er komen nog een aantal goals bij. Hier is het op een ei. Ruud Algra passeert prachtig de keeper. Krijgt nog een cake van de verdediger. Maar de bal uit in het net. En zo bouwt FVC de score stadig gewoon uit. En bij Frisia, daar binnen ontjouwing ook gunstig voor FVC. Want hier is het, good old Koos Wetting met zijn 296ste goal. En hij zorgt ervoor dat Frisia op een 2-0 vastsprong komt. FVC-trainer Bert Hollander heeft hem nog Safar aan. Die telefoon bleef in de boeze, maar hij kent vanzelf net litten. En onderhoudt contacten met het veld van Frisia. 3-0! 3-0! Hey! Yes! De Ljouters winnen met 8-2 bij Velocitas. Erika verliest met 3-0 bij Frisia. En FVC keert weer om in de houtklasse. Ik ben er net voor gekomen. Nee, dit is super. Ik heb net verwacht dat de Frisia won, maar ik heb nog een kambier heen. Dat mag wel oprekenen. Geweldig dit, joh. Super. Ik denk dat het niet rekenen hier. En dan zelf ook nog super, gewoon goed winnen, geweldig, joh. Wat kan u dat kun je weg? Dat was toe, valt in de hoofdklasse. Tjaga!